Hallo beste kijkers, daar ziet u, naast de fokken, ziet u Merelbeke, daar is Zwijnaarden en hier is de Frankie. Kom on Frankie, gaan man! Woe! We gaan zeker tegen de volle 1 per uur, niet door de gigantische wind. Ja, doe dat Frankie. En we zijn aan het draaien door de wind. En achteruit aan het gaan, ja. Leuk, kijk eens aan. Kijk toch, mooie, kijk eens. Oh, ik zag al het filmen. Ja. Deze stuk is wel zwaar.